Het begint maandag, zei hij. En we beginnen met 3 weken oefening. Nou, dat werd natuurlijk een heel verhaal. En ik vergeet nooit dat hij terugkwam. Na 3 weken kwam hij op zaterdag. Liep die mank, kwam hij dat park oplopen. En wij zaten allemaal aan tafel. En wij keken allemaal en zeiden, daar komt hij aan, hè? Ik ben benieuwd. En hij kwam binnen en vroeg, hey Gerard, hoe was het? En Gerard keek ons aan en zei, jongens, ik heb de hel gezien. Nou, we konden ze hem wegdragen. Zo druk met dat DVS-TV. Tjongejonge. Weer een nieuw idee. Fantastisch mooi item. Even kijken. Ik ben onderweg naar het eerste slachtoffer. Nou, slachtoffer. Heeft hij geen probleem, hè? Even kijken. Ja, eventjes vooraan. Oké, even achteruit steken. Waar woont die gozer toch, man? Nagelzelf of zo, geloof ik. Ja, dat is Mark Tucker. Onze voorzitter van Geel Zwart. Daar ben ik naar onderweg. Ik ben zo benieuwd wat hij als eerste voor mooie verhalen heeft. En daar staat hij al. Hey. Oké, Mark. Zo. Oh, jongens. Dit gaat wat worden. Hey, Mark. Hey, Piet. Hallo, welkom jongen. Gezellig. Rij mee met DVS TV. Ja, alles goed. Ik ben benieuwd wat je allemaal weer gaat. Ja, we gaan even een eindje rijden. We gaan het zien. En we gaan het overal over hebben. Ik constateer dat je lekker verkleurd bent. Ja, ik ben net terug van vakantie. We zijn een weekje naar Turkije geweest. Ja. Met het gezin en lekker genoten in de zon. Ja. Nee, was prima joh. Was helemaal lekker. Een week vind ik dan ook altijd wel genoeg weer dan. Ja. Maar ik vind het altijd heerlijk om weg te gaan, maar ik vind het ook altijd heerlijk om weer thuis te komen. Je hebt eigenlijk de hitte van Nederland ontvlucht om het nog warmer te krijgen. Ja, joh, je doet niks. Ik zit lekker in mijn zwembroek, ik ben bij het zwembad. Ja, maar dat is toch ook heerlijk? Ach, heerlijk joh. Gewoon eigenlijk lekker niks doen, hè? Dat kan ik heel goed. Ja. Dat kan. Dus dat is ook een van je kwaliteiten. Ja. Want je kan misschien wel mijn best. Ja, echt waar? Nee. Maar je kan ook, je hebt ook natuurlijk de meest leuke ideeën, lumineuze ideeën en man, ik vind die soms zo te pletter van al je stukjes en van je songs en ja, noem maar op. Ach, heerlijk is dat om te doen, Mark. Ja, ik vind het ook leuk om te doen. Ja, en dan is DVS altijd wel het thema natuurlijk. Maar ik vind muziek leuk, ik vind dus met dat Facebook een beetje leuk, vind ik leuk om een beetje te doen. Ja. Ja, en Geel Zwart is gewoon echt hartstikke leuk met die jongens. Ja? En met dat zijn echt vrienden, dat zijn zulke leuke gasten. Met Kees Sietsma, Jo van der Beek, Ronnie Koopsen, Alfred Pluim. Nu zit José erbij, José Thomas als spinningmeester. Ja. Maar er horen veel meer mensen bij, dat geeft zoveel plezier. Geweldig toch? Ja, vind ik echt heel leuk om te doen. En daarnaast pak je ook gewoon weer andere dingen op als bijvoorbeeld speaker. Ja, dat vroegen ze toen. Dat is ook een vak apart. Ja, maar dat is wel heel leuk ook. Ja, weet je, zit op de mooiste plek. Ja. Je hebt een heel goed overzicht. Ja. En we doen het met z'n drieën, hè? Dus samen met Joop en Frits. Ja. Dan ben je ook een keer of 9 per jaar aan de beurt. Dus dat is leuk, dat is goed te doen. Ja, ik zag je trouwens in Turkije nog in een of andere zwembad drijven met je DVS-sjaal aan. Ja, we hadden op de Facebookpagina van Geel Zwart hadden we een beetje een ludieke actie bedacht. Dat stuur vanaf je vakantieadres een foto met een DVS-attribuut. Ja. En daar kregen we best wel veel op binnen, dus dat was wel leuk. Dus ja, dan moest ik zelf natuurlijk ook. Maar ja, dan loop je naar Turkije, het is 38 graden met je DVS-sjaal, dan kijken mensen wel een beetje, maar ach, dat moet kunnen. Ja, je hebt daar ook de bekerwedstrijd bekeken, ja, tegen de Treffers. En dat ging perfect, dat is zo mooi met die livestream. Ja. Gewoon met mijn iPadje, en ze hadden niet zo'n goede wifi, maar het beeld was helemaal goed. Ja. En super spannend ding. Op een gegeven moment dacht ik, nou het is klaar. En toen in één keer, bam, 1-1. Nou ja, dat was natuurlijk een groot feest. Mooi hè? Ja, het was echt heel leuk. 6e minuut blessuretijd. En dan ook nog ongekend. En dan die leuke spontane jongen, die Julian de Ruiter. Ja. Die knalde er één in. Ja, ik ben heel benieuwd dit jaar. Het is jammer dat we de eerste wedstrijd verloren hebben van Quick Boys. Ja.
Maar ja, ik begreep, het veld was slecht. Het is pas de eerste wedstrijd. Het seizoen is nog lang. Wel ja. We hebben nog 99 punten over. Hè? Precies. En die halen we gewoon. Hè? Ja, als we die halen, komt alles goed. Denk ik wel, Mark. Ja, zeker weten. Mark, je gaat met voor je werk ook heel veel naar het buitenland. Hè? En dan zie ik, dan maak je de mooiste foto's van Joran van Zandt op een of andere billboard. Dat soort ja. Op een of andere volkskrabber. Ja. Maar dat is allemaal niet zo moeilijk, anders kon ik het niet doen. Dan heb je allemaal gewoon appjes voor je. Dus dat is... En zoals je al zei, ik zit natuurlijk veel in hotels of op vliegvelden te wachten. En dan heb je ook tijd voor die, voor die dingen. Dat soort dingen, ja. Dus... Wat doe je eigenlijk precies? Ja, ik ben senior export manager bij een bedrijf dat produceert educatieve materialen. Dus Montessori, spullen voor Montessori scholen. Ja. Maar ook andere, allemaal dingen om te leren voor scholen. Veelal van hout. Ja. He, dus, maar ook houten puzzels en houten keukentjes. Maar daar is dus echt veel vraag naar. Ja, daar is toch wel wereldwijd vraag naar. En ik doe nu bijna alleen maar Europa. Ja. Ja, in Zuid-Amerika, maar daar is ook maar één klant. Maar verder, dus echt de export. Ja. Hey, joh, dus lekker weg. En, je moet goed in je eentje kunnen zijn, maar dat kan ik. Ja, dus, mooi. Ja. Nee, is leuk. Maar als je thuis bent, dan ben je ook echt thuis, hè? Ja. Dan geniet je ook gewoon van Brenda en weet ik wat. He? Ja, dat is geweldig. Mijn zoon, mijn stiefdochter, ik vind het een naamwoord, maar ik ben altijd mijn dochter. Maar het is, en mijn vrouw. En dan, ik altijd zeg, ik vind het heerlijk om weg te gaan. Ja. Maar ik vind het altijd weer zo lekker om naar huis te gaan. Ja. We hebben het fijn, we hebben het super, we hebben een leuk huis, vrienden. Ja. En alleen als ik dan weer een week of twee thuis begin weer te kriebelen, denk ik, moet weg. Dat, Over vrienden gesproken, hè? Ja. Je bent er afgelopen jaren heen kwijtgeraakt, hè? Ja. Ja, vertel daar eens wat over. Ja, Gert was natuurlijk al 12 jaar ziek, Gert van den Bergen, mensen kennen hem wel, een echte DVS-familie natuurlijk, met Jan en zus Gerry en vader Jan. En, Gert was al 12 jaar ziek en Gert was mijn allerbeste vriend. Ik kan er nog steeds niet zo goed over praten. Ja, nee. Maar ik mis hem gewoon heel erg. Dat is niet de bedoeling, maar ik mis hem wel. Ik kwam er iedere week en het was zo'n bijzonder figuur. Een zeer bijzonder figuur. Ja. Dat kwam ook heel duidelijk tot uiting in die herdenkingsdienst. Ja, zeker. Wat een fantastische herdenkingsdienst. Ja, dat was mooi, hè? Prachtige muziek. Hoe regisseert zo'n groot? En dat had hij eigenlijk zelf, hè? Allemaal al helemaal, we hebben dat ook avonden samen zitten doen, maar dat is nog wel 100 keer veranderd. Ja. En, maar het was echt een Gert, als hij mee hebt kunnen kijken, dan was hij tevreden. Denk ik. Fantastisch. Het was mooi. Tot en met aan het graf toe, met die muziek van Pink Floyd natuurlijk. Hè? Ja, dat was Pink Floyd, dat was Gert. Ja. Maar het was heel mooi. En het mooiste vond ik vooral dat... bleek dat Gert was niet een doorsnee iemand. Gert was echt een bijzondere man. En optimist. Al ongekend. Altijd optimistisch en ook en nooit oordelen. Dat vond ik ook altijd zo bij Gert. Ja. Gert nam mensen zoals ze waren. Ja. En dat vond dat is mooi. Ja, onvoorstelbaar. Dus dat hebben we ook nog meegemaakt. Dat, dat was minder. Dat wil ik wel geloven. Maar goed, je hebt natuurlijk wel alleen maar hele goede herinneringen aan die gozer. Ja, heel veel. We hebben ook zoveel gelachen altijd. Ja. En kattenkwaad uitgehaald. En de grootste stunts. We hebben nog een visclub opgericht. Hè? Ja, we hadden 100... Gele Bos. Ja, we gingen alleen nooit vissen. We hadden 150 leden. Hè? Ja. En we visten nooit. Een algemene ledenvergadering. Ledenvergadering bij Oma's Café. Hè? Gert Bonen was de hoofdsponsor. En dan, we hadden een clubblad en sponsors en een autootje waar we een blad mee. Maar alleen we visten nooit. Ja. Maar het was erg leuk. En als je dan zegt, wat deed je dan? Ja, onzin allemaal. Een beetje. Slap kletsen. Ja. Maar dat was echt leuk. En dat was ook met Gert altijd mooi. Want we voelden elkaar blindelings aan. We bereiden ook niks voor. We hoefden niks te zeggen. Dat ging allemaal vanzelf. Waar kende je Gert van? Ook van DVS? Van DVS. Ja. Ik ken... Van Zandt. Ja. Mooi, hè? Van DVS natuurlijk. Ja, en ik kende Gert al heel lang. Alleen... op een gegeven moment werd dat wat intensiever. We waren allebei een keer eerder klaar met trainen. Toen stonden we onder de douche. En toen... toen zei ik, hoe is het eigenlijk met jou? Toen zei hij, dat het eigenlijk niet zo goed ging. Hij had thuis wat probleempjes toen met zijn toenmalige vriendin en zo. Ja. En van het een kwam het ander. En hij zegt, je moet eens een keer een bakje komen doen. Ja. Nou, dat heb ik gedaan en eigenlijk zijn we nooit meer... God, mooi. Je hebt zelf ook gevoetbald? Ja, ik heb ook heel lang gevoetbald. Zelfs nog bij de 35+. Ja.
Maar dat werd wel heel gênant verklaard. Hoe gênant? Ik was al niet echt de Johan Cruijff, maar ik vond voetbal altijd wel heel leuk. En ik kon altijd wel vrij makkelijk een doelpuntje maken. Maar ik was natuurlijk echt een verschrikkelijke luie hond. Ja. Maar dus op een gegeven moment, als je niet loopt, maar je maakt af en toe een doelpuntje, dan is het nog wel leuk. Maar als dat ook wegvalt, dan heb je echt helemaal niks meer aan mij. Ik kan me zo voorstellen dat je ook gewoon met je tegenstander een beetje aan het lullen was. Ja, echt, waardoor ja, hij zijn concentratie verloor en jij er vandoor kon. Nou, ik heb zoiets. Nou, nee, dat nog niet. Maar ik heb voetbal wel. Ik vond het mooiste spelletje wat er is, nog steeds. Ik baal er nog steeds van dat hij me kan, maar ik heb het altijd wel gerelativeerd. Het is maar voetbal, hè. Ja. Mensen kunnen altijd zo, dat ze helemaal in zak en as zitten, weet je, ja, in de kleedkamer. Ja. Dat vind ik altijd zo onzin. Ja. Joh, het is voetbal, we hebben het over. Maar het voetbal heeft me zoveel plezier gebracht. Vroeger met meneer Verhoef, hè, de vader van Benny, hè, meneer Berend Verhoef. Ja, Berend Verhoef. En met ons team, met de jongens van Koopse, Benny Verhoef, Gerco Timmer, Gerard Volkers, ja, Willem Knoppen, Jo van den Beek. Ja, dat noem je allemaal wel wat op, hoor. En dat zijn die komen misschien ook wel, die worden nog wel uitgenodigd door DVS TV om een keer mee te rijden, denk ik. Nou, dat zijn ook allemaal mensen die al een paar honderd jaar op DVS lopen. En die hebben ook allemaal wel leuke verhalen. Het was een mooi stel bij elkaar. Ja. En daar hebben we ook zoveel plezier mee meegemaakt. Dat is misschien wel leuk om te vertellen. Ja. Toen wij moesten natuurlijk vroeger in dienst. Ja. Maar wel natuurlijk allemaal jongens van 18, 19 in het elftal. En de eerste jongens die in dienst moesten, dat waren Ronnie Koosen en Gerard Volkers. Ja. Maar dan zat Gerard, hè, je kent Gerard Volkers, die zat te vertellen in de kantine wat voor genadeloze vechtmachine die ging worden. Ja. En, maar dan hingen wij aan zijn lippen natuurlijk. Hè, en dan ging die. En op een gegeven moment zei hij, jongens, het begint maandag, zei hij. En we beginnen met 3 weken oefening. Nou, dat werd natuurlijk een heel verhaal. En ik vergeet nooit dat hij terugkwam. Na 3 weken kwam hij op zaterdag, liep die mank, kwam hij dat park oplopen. En wij zaten allemaal aan tafel. En wij keken allemaal en zeiden, daar komt hij aan, hè. Ik ben benieuwd. En hij kwam binnen en vroeg, hey Gerard, hoe was het? En Gerard keek ons aan en zei, jongens, ik heb de hel gezien. Nou, we konden ze hem wegdragen. Oh. Dat was ook zo'n mooi figuur, is dat. En nou, we hebben altijd heel veel plezier gehad. Ja, dat wil ik wel geloven. Hey, waar jij ook goed in bent, vind ik tenminste, hoor, teksten maken. Je hebt mij wat liederen gemaakt, onder andere diverse clubliederen. DVS is één familie, maar wat is nou het eigenlijke clublied, Mark? Nou ja, dat is altijd een beetje moeilijk. Ik heb toen, dat eerste liedje heb ik gemaakt, er was regelmatig vraag dat ze zeiden, we hebben geen club. Toen dacht ik, nou, dat vind ik wel leuk. En dat eerste liedje wat, weet je, er is een deel van mijn leven en dat is DVS. Ja. Toen nog op zondag. Mijn kleinzoons kennen hem helemaal uit. Ja, en nog steeds. En dat is nog steeds wel. Ja, eigenlijk in mijn ogen is dat nog steeds het echte clublied. Ja. Ja, na afloop hebben we natuurlijk nog meer onzinnige liedjes. Bij de speelmannetjes in Haarlem hebben we dat opgenomen. Die hebben natuurlijk een studio. Ja. En dat was ook zo leuk, want het was tegelijk met het elftal weekend. Dus de jongens waren er ook allemaal bij. Dus, maar ik vind teksten maken wel, vind ik echt leuk. En ik doe het niet zo heel vaak. Ja, dat klinkt erbij, maar ik schrijf ook wel eens een gedichtje of een tekstje of zo. Ik vind dat leuk, ik doe er verder niks mee. Ja. Wat een rotonde is hier in dit land, hè? Ah, het is niet te geloven, joh. De ene na de andere rotonde. Ja, onvoorstelbaar. Ja. Ja, maar ook op bekende nummers dan gewoon teksten maken. Vind ik zo. Van die familiedag is wel verklept. Ja, waanzinnig knap. Ach. Ja, dat moet ik zeggen. Dat heb ik wel even kwijt, Mark. Dat vond ik hartstikke mooi, man. He? Nou, ik ben sowieso gek op muziek gewoon. En ik nu met dat Spotify, dat is geweldig. Ja, je hebt alles. Noem eens wat vind jij nou heel goed? Nou, ik heb echt wel een hele brede muzieksmaak. Ik ben, André Hazes blijft mijn held, hè? Maar ik hou van André Hazes tot Pink Floyd, tot Andrea Bocelli, noem het maar op. Ja. Oude rock en country vind ik ook prachtig, en blues. Oh, man, ik heb zoveel muziek hou ik van. Ja. Dire Straits Experience, ben ik laatst naar een concert geweest. Prachtig, oh, geweldig. Ja, ja, ja. Die jongens die spelen bijna nog beter dan in de tijd van Mark Knopfler, weet je wel? Ja, ja. Alleen die saxofonist die was er nog, maar de rest speelt zo vreselijk goed. Allemaal die bekende nummers. Heerlijk, hoor. Ja, maar die hebben ook een paar nummers. Wat mooi, hè? Nou, daar had ik ook wel een cd'tje of 8 van, maar daar doe je nu niks meer mee. Maar Dire Straits vond ik ook geweldig. Ja, fantastisch.
Maar André blijft wel een beetje mijn held. André Haas. Ik heb twee helden. André en Johan Cruijff. Ja, precies. Hey, ja. 27 oktober. Hè? Ja, mooie dag, hè, Pieter. Dat is een hele mooie dag. We zijn wel bij jaren, hè? Ja, dat is echt ongelooflijk. Ja. En dit jaar gaat er op 27 oktober wat gebeuren. Ja, daar gaan we weer naar VVOG, hè? Ja, dan willen we allebei hetzelfde cadeautje, ja, of niet? Ja, precies. Nou, iets mooier dan vorig jaar. Nou, vorig jaar was het mooi genoeg. Hè? Dat kan bijna niet. Nee, dat is echt wel heel leuk. En, ook, ik vind die rivaliteit onderling met VVOG, zolang dat op een leuke manier blijft, is dat toch super. Ja, super. En dat super. Blijft het eigenlijk altijd wel. De laatste keer gingen we iets door de kocht. Ja, dat vond ik eigenlijk ook. Want bij mij, weet je. Kregen we ook gelijk de kous op de kop. Ja, precies. Door die Hollands glorie. Nee, ik vond het, ik heb het ook tegen die jongens gezegd, ik vond het niet helemaal. Maar ik vind het wel, weet je, als je altijd aan de veilige kant wil blijven, dan moet je nooit wat doen. Hè? Ja, dat is dus, het. En de jongens hadden ook gezegd, nou hadden we hem niet moeten doen, klaar. Dus ik vond het ook wel ludiek, maar kan een keer gebeuren. Ja, precies. Hey, VVOG staat 3 punten los van DVS. Ja, precies. Hoe vind je dat dan? Nou, weet je, je weet hoe ik erover denk natuurlijk, maar ik gun VVOG ondertussen. Ja, misschien is dat wel het ergste wat je als VVOG kan gebeuren. Hè? Ja. Het is net een beetje wat Feyenoord op een gegeven moment had, dat je een beetje medelijden hebt. Ja, ja. En ik was de laatste keer bij VVOG DVS, toen zag ik die accommodatie. Die speaker was niet te verstaan. Het was oud, toen zei ik ook tegen Laurens, een mouwbuurjongen. Ja, Sloot. Ja, Laurens Sloot. Ja, heel leuk vent. En die, het wordt nu echt afhaken of aanhaken, want anders, dit zijn zulke mooie wedstrijden, maar anders gaat VVOG volgens mij een keer zakken. Ja. En dan zijn we die mooie derbies kwijt. Maar volgens mij gaat het goed nu. Hè? Ze gaan een nieuwe accommodatie krijgen, toch? Ja, en er waait natuurlijk een nieuwe wind. Hè? En in het Hof die zorgt ervoor dat er goed gevoetbald gaat worden. Ja, dat denk ik. Dus dat is eigenlijk alleen maar leuk. En, dat is ook leuk, ja. Laurens Sloot, daar heb ik ook regelmatig mee, hoor. Ja, maar ik heb tot mijn 9 in Harderwijk gewoond. En de familie Sloot, dat waren onze buren. Samen met de familie Idema van de sportschool en zo. En dat was een heel leuk blokje. Toen ben ik naar Harderwijk of naar Ermelo gegaan. Ja. En toen kon ik eigenlijk op een voetbalclub, want die zat in Harderwijk niet echt natuurlijk. Ja? Ja. Shit. Dat is niet te geloven. Ja, toen kwam Robin ook nog en die ging voor VVOG voetbal. Nee, eerst met DVS natuurlijk, bij de Bambino's. En, en dat was hartstikke leuk, maar hij woonde natuurlijk voor het grootste gedeelte bij zijn moeder in Harderwijk. Ja. En hij zat in Harderwijk op school. Dus op een gegeven moment kwam die vraag en zei: papa, ik wil op VVOG. Ja. En toen zei ik, dat moet je zelf weten, maar dan krijg je geen zakgeld meer. Zo begint het dan. En je kan het een paar keer afhouden, weet je. Maar op een gegeven moment zei: ja, pap, ik wil toch heel graag op VVG. Ik zei: nou jongen, dan doen we dat toch. Ja. En hij heeft daar een aantal jaren gevoetbald. En ik moet eerlijk zeggen, we hebben zulke leuke mensen leren kennen ook. Ja. En dat is echt. En nog steeds onderling zijn mesjes, weet je wel. Dus was heel leuk. Maar hij is nu op basketbal gegaan en nu wil hij weer wat anders geloven. Dus nou, we zien het wel. We zijn weer een beetje in de buurt, jongen. Zijn we er? Ja. Nou, dan ga ik weer naar huis. Mark, fantastisch dat je hebt meegewerkt hieraan. En ik ben zo zeggen, succes. Je hebt nog een weekje vakantie. Ja. Geniet er donders goed van. Ga ik doen. Dat is je wel toevertrouwd. Dat kan ik ook wel. En daarna weer pats aan het werk. Gaan we doen. Piet. En DVS, hè. Goed. Op. Bedankt. Oké, bedankt. Oké, doei, hè. Tokkie. Doeg.